Ik ben Diet Hildering, geboren in Wormerveer. En nu ben ik Dietlist voor vele oma, tante Diet. En zo werk ik samen met een heleboel mensen om in de historische vereniging van Wormerveer onze historie een beetje overeind te houden en te herinneren. Ik heb daarvoor een ballade gemaakt en die heet Zij was als een moeder het pad. Breed in de heupen, een beetje slonzig, maar fleurig als wat. We zijn opgestaan uit haar, met vlooien beten in onze nek en klomp aan onze poten. Knieën hebben we stuk gevallen op haar ongelijke lijf. Zo leren ze ons staan. Vervloekt werden we als weer eens rouwden, maar zo leerden we vooraan en nooit achteraan te gaan staan. Ze behoedde en beschermde, ze roste je af en strafte, naar haar behoeften en de jouwe. Goed en kwaad met een eigen moraal, kom daar nu eens om bij Jantje Modaal. Ze hield van je, met je eigen gemaakte broek, je afgezakte kousen en een dorrel op je lip als een vloek. Het geeft niet hoe ze jou bekladden, we wisten heel ons leven wat we aan je hadden. Heimwee hebben we allemaal naar de spirit en haar geest. Ze is nog steeds ons ouderlijk huis, uit ons hart nooit weg geweest. Dit was de ballade van het Krommeneerpad. Voor de vrouwen heb ik ook eens wat gemaakt. Ik heb in de vrouwenwerk ook veel gedaan. En dat begint gewoon recht toe ze raap. Ik was eens een huisvrouw en nu met de fut. Eentje die greep vond in die bodemloze put. Ik geef niets om carrière of een baan aan de top. Het gaat om dat ene, een lekkere emmer sop. Het was niets, ik werd niks. En dat gaf allemaal helemaal niets. Tot anderen vroegen, hoe heb je het nou allemaal gefixt? Zonder opleiding, gewoon op gevoel, zonder cursus en toch met een doel. Ze willen niet weten, ze willen nu weten hoe ik het deed. Met de kinderen, het huishouden en hoeveel keer ik wel vree. Alleen met die ene of ook nog met een ander. Hoe ik groeide of veel ben veranderd. Ik zeg niks en laat me niet jutten door die stel oude jonge trutten. Het gekste dingen willen ze weten. Of ik niet ziek werd van het vette eten. Hoe kreeg ik de was wit zonder omo en het vlees bruin zonder chroma. De afwas zonder machine, mijn lichaam was vast een ruïne. Of ik wel eens dubbeltjes moest draaien en daarom mijn eigen kleren naaide. Ik als huisvrouw ben een legende, haast nabij. Een dinosaurus uit vervlogen tijden, een vormloos wezen uit een lange rij. Ze vroegen niet, hoe voelt het zonder een cent? Hoe het voelt een afgebuilde vent? Hoe het voelt die machteloze woede als je liefde sterft in de kuil van armoede? Ze vroegen, maar daar vroegen ze niet naar.